Minister Gracia Emmanuel van Regionale Ontwikkeling en Sport zegt dat het water in het Brokopondo-rampgebied aan het dalen is. Ze sprak journalisten woensdag voor aanvang van de wekelijkse ministerraad op het kabinet van de vicepresident. Volgens de bewindsvrouw is er ook een muskietenplaag in het rampgebied, waarvan het ministerie van Volksgezondheid reeds op de hoogte is. Met enkele centimeters, natuurlijk wanneer het weer regent, stijgt het weer. Maar tot wat ik vanmorgen heb begrepen van de DC van Brokopondo, is het water aan het dalen, met enkele centimeter. De DC heeft enkele dagen geleden gesproken tot de bewoners van Nieuw-Lombe en Kapasikele. En daar hebben ze dus enkele punten voor gehouden aan de DC met betrekking tot het verstrekken van voedselpakketten. En daar hebben ze dus het een en ander aangegeven. We zijn dus, het ministerie heeft dus nu een crisisteam en die is dus in samenwerking met het NCCR. En op dit moment zijn er afspraken gemaakt hoe verder en we bereiden ons als ministerie voor om dus gesprekken te voeren met traditioneel gezagdragers in het binnenland over het dan of niet verhuizen of verplaatsen naar hoger gelegen plekken. Emmanuel zegt verder dat het Nationaal Coördinatiecentrum voor Rampenbeheersing, NCCR, in nauw contact is met de lokale bewoners van Brokopondo. Samen met NCCR zullen de gebieden worden bespoten om de muskietenplaag tegen te gaan. Dus wanneer dus de mensen dan aangeven, de DC, de bestuurdienst en ook enkele ambtenaren, mensen van vertegenwoordigers van het NCCR, die zijn dus in nauw contact met de bewoners van met name Brokopondo. En aan de hand daarvan wordt er dan steeds weer aangevuld wanneer het gaat om het verstrekken van voedselpakketten. De bewindsvrouw zegt verder dat bij de recente gesprekken met de burgemeester van Amsterdam er afspraken zijn gemaakt over de kwestie wateroverlast in Suriname. Het vervolgtraject is om projecten te initiëren.